Kom dan maar open met vertlocht. Ja, want wat is nou het geheim achter die hegere omzet van de Sutelactie? De boeken ben net te duur, de vrijwilligers enthousiast, of zit er ik nog meer achter? Er zitten verskate toppers bij, Mien wegen binnen duistere paden van Wubelammers van de Kunderwal, volksverhaal, of de 13 durpen van Oostellingwerf van Henk Bloemhof. Slechte schrijvers hebben altijd ruzie met de pennen. En dat gaat net op voor de verneemde stellingwerverskrouwer Johan Veenstra. Zijn boeken worden altijd goed verkocht. Al met al liekt het erop dat het goed gaat met stellingwervers. Wat is nou de verklaring voor het succes? Ik kreeg toch de hele tijd wat meer interesse. Dat verneemt de Suttelers ook aan de deuren. Maar het is ook voor een heel groot deel te danken aan de enorme inzet van al die vrijwilligers van de schrijversronde. Want het is niet niks vanzelf om zo'n ploeg weer 6 of 7 in de benen te krijgen. En iedereen dreigt het een warm hart toe en brengt dat ook uit naar de mensen. Topper van deze Sutelactie wie een beul van een dokter van Rob Zethoven. In de boekwinkel in Wolvergeef nemen ze een constante vraag naar de stellingwerverboeken. Het had te krijgen met de enthousiaste vrijwilligers, maar het had ik te krijgen met de vrouw om ons heen, zo denken ze hier. Wij ervaren in de praktijk gewoon dat het regionale boek, en in ons geval het stellingwerverboek, dat is heel dicht bij de mensen. Dat is eigen. Het grote gebeuren, de grote wereld om je heen, dan is het oezelnoffelijk voor de mensen om je ook weer tussen te vullen in deze regio. Nou is het al die sombere berichten van bijvoorbeeld Prinsjesdag zoals je het, is het ook heerlijk om in je eigen taal verhalen lezen te kunnen. Ja, wat dat betreft heb ik denk ik vandaag voor een mooi verhaal af te steken als onze koninginnen. Kekelen kan iedereen, maar eieren leggen